Kindervakantiewerk sloot haar jubileumweek af in Toverland. Nadat de groepjes een plekje op het gras hadden gevonden en er goede afspraken waren gemaakt om samen te lunchen, kon iedereen zich helemaal laten gaan in onder andere de Magische Vallei, de Wildwaterbaan en natuurlijk de houten achtbaan, de Troy. En, was het spannend? Een beetje. Was je ook een beetje bang? Nee. Ging het heel erg hard? Ja. Ja, de Troy gaat super hard. En hoe vond jij het? Leuk. Wat was er zo leuk aan? Hij gaat heel hard en ik begin dan altijd een beetje zo te trillen als zijn stem. Zo. En was het ook spannend als hij heel hard naar beneden ging? Nee, ik vind eigenlijk bijna geen achtbaan spannend, alleen de eerste keer. Niet alleen voor de 650 kids, maar net zo goed voor de leiding en de organisatie was dit uitje naar het Zevenumse pretpark de kers op de taart. Hoofdleiding Peggy blikt dan ook terug op een zeer geslaagde week. De afgelopen dagen zijn super verlopen. De kinderen hebben een super tijd gehad, we hebben een leuk programma gehad en de kinderen hebben zich geweldig geamuseerd. We hebben wel allemaal de pijp leeg. Ja, want je zei al een paar uurtjes maar geslapen. Was het zo vermoeiend of is het zo vermoeiend? Nou, we hebben gisteravond het avondprogramma van groep 7 gehad. Dat zijn natuurlijk de verlaters van kindervakantiewerk. En dat is eigenlijk heel lang doorgegaan. De kinderen lagen pas tussen 12:30 en 1 in bed. En als wij dan nog moeten gaan slapen in dezelfde hal als waar de kinderen liggen, ja, dan is dat voor ons dubbel zo vermoeiend. Ja. Ja, en nu is het kader van 65 jaar. Doet dat dan nog wat speciaals aan het programma? Ja, het programma is extra feestelijk ingekleed. Natuurlijk het uitstapje naar Toverland vandaag. Maar we hebben eigenlijk het hele week in het kader van de 65 jaar gehad. En we hebben extra groot uitgepakt, veel duurdere spellen, leuke programma's, een extra disco. Dus dat hebben de kinderen wel gemerkt dat we 65 jaar bestaan. Voor de 140 man leiding die de groepjes kinderen begeleiden, waren het 5 vermoeiende dagen. De week zit er bijna op. Hoe is het gegaan? Ja, goed. Echt super. Ik heb echt een hele leuke week gehad. Ik ben wel moe, maar het is wel superleuk. De kinderen zijn leuk en je ziet iedereen genieten. En ja, daar geniet ik ook. Dus ja. Hebben ze goed naar jou geluisterd? Ja, het is wat ze zelf willen. Hè. Hun hebben een eigen ding en sommigen luisteren meer dan de anderen, maar voor de verdere hebben we een leuke week gehad. Ja. En dan staan we hier, het toetje. Ja, Toverland. Ja, de KNVB bestaat 65 jaar en dan gaan we goed vieren in Toverland, dus ja. Hoe vonden jullie de week tot nu toe, kindervakantiewerk? Ik vond het wel heel erg leuk, vooral sportdag. De sportdag vond je het leukste? Ja, En wat vond jij het leukste? alle dagen. Alle dagen. Ja, ik kan niet kiezen. En met zo'n enthousiaste reacties zal in de eerste week van de zomervakantie volgend jaar er gewoon weer een kindervakantiewerkweek plaatsvinden.